Wol alle kikkers in de kronen. Stemmen, stemmen, stemmen. Misschien wel het belangrijkste onderdeel van het menselijk lichaam. Want wat kerst mij die stem. Prachtige veskes, jongen. Piekelieks, disse. Van Bouke en Greet. Mieke! Doe eens even kalm hoor, man. Ja, er is wat werk. Kalm on. Jengeren de boel hebben. Dimmen. Is alle reden daar. Maar hoe nou? Gaan wij wat verkeerd in? Dat ken je wel, Sissie, ja. Wat is er? Wat er is. Weet er maar. Het is vlot. Dat net zo'n mooiheid. Kom mee. Dan zeg ik het je hem Sjoch. Dit ben de hark en sjochcijfers van deze week. Er ha de oren een week wel 100 mensen minder inschakelen op Studio F. En dat is een dramatische daling. Wil ze nog maar een paar man in de lof binnen? Nou ja, Sinterklaas is ingevallen binnen van een week. Ik krijg voortgang, dat scheelt een gauw man of 100, denk ik. Valt alle kikkers in de kronen. Appie, dit is net om te leidjen. Want als wij net oppassen, dan is dit het begin van het eind van Studio F. Disseline moet omboegd worden naar Boppeta. De cijfers wat omheeg en gauw ek. Maar hoe willen jullie dat doen? Ja, hoe wil je dat doen? Hoe maakt dat dan? Hoe moet dat? Hoe wil je dat doen? Wij moeten het ingrijpen in uw programmering. Het moet wilder, enthousiaster, sensationeler, harder. We moeten erin knallen. Maar dat doen we toch nou ook al? Mieke. Ik jij net op de radio. Stemmen. Wat kennen mijn stemmen toch mooie veskes, jongen? Liek is dit mooie veske van Greetje en Skeetje, Mieke. Nou, ik vind dat ze een hele mooie stem had. Je leven nog zo. Ja, Mieke die had een prachtige stem. Dat maakt je ook koesteren van de baan. Koesterje. Aast moeten wij nog knuffelje. Aaien. Kopjes aan. Leeuwenwitsjes fluisteren. Sliepzankjes, jongen. Het moet harder, zeg ik je. Harder. Vol alle kikkers in de kronen. We moeten erin batsen. Hoe dan? Ja, hoe dan? Maar hoe dan? Hoe dan? Hoe moeten we dat doen? Volume, Mieke. Wij moeten volume. Het moet loeder, enthousiaster. Ja. Dit is een lekker vet stukje muziek. Mijn slikke riffjes en een coole beat. There's no problem that I can't fix because I do it in the mix. Every problem down the drain. Every problem down the drain. Let the rhythm be your guide. Meer, joudie. Let the rhythm be your guide. And I feel fine. Ja, dit is een goede kast. Ik vind het weer. Everybody in the house, come on and let me hear you say, oh, oh. Everybody in the house, come on and let me hear you say, oh, oh. Mieke. Oh, kikkers in de kronen, wie we krijgen lekker op dreven, dan krijgen we dit. Mieke. Deze flauwekul, ik heb vanzelf net te lang door je. Nou, ga nou maar even naar boeten. Door een slagje om. En met 7 minuten best er weer. Mijn stemmen, maar doorzwaait er wat. Mieke. Ebele, neem het door.
Ja. Dit is Ebele van Gorinchem met de allergrootste hits op jouw radio. Oftewel, DJ Ebele is in the house. En dit is dan de allergrootste hits van Aron en Simmer 2005. Dit is van de jeugd van tegenwoordig. Dit is What's Gebeurd? Mensen praten serieus. Je komt niet op de grond, op de grond, op de grond. Je bent een MC met crown, maar je weet niet wat is nieuw, wat is nieuw, wat is nieuw. Je bent een shambek zonder klaar en je bent niet Vieze Freddy is helemaal kapot. Vieze Freddy, alsof je dat niet wist. En ik drink tot de motherfucking fles leeg is. En pas koe. Als ik die flesjes in bezel, dan ben ik pas tango. Voor shizzle, je lacht, maar ik maak hier. Dit ken het, Ebele. Dit ken het. Ik heb er zelfs op het oor aan. Ja, of je juffrouw Biggelix of zo. Ik prakasseerde net, hoor. Voor een radiopresentatrice zonder stemmen is hier geen werk meer. Het is sneu voor Mieke, maar dit kan ze net lang meer door je. En als ze haast waarom komt en ze gaat geen stemmen, dan zal ik haar vertellen, Matte, dat ze je net langer bloeien kan. Ja. En waar moet er nou haast in het hok zitten, hè? We zullen een radio-dj van Boet noorloeken, Matte. Een echte. In dit een groot publiek worden binnen ken. In dit stoer is, krachtig. Een harkciffer kanon. Harkciffer kanon. Een van de grootste verschillen tussen meesken en bisten is dat meesken praten kunnen. Bisten kennen dat net. Die broeken geen woorden. Dus hebben bisten wel een eigen taal. Kiest dan het miauwtje van een kat of het blaffen van een hond vaak wel jaren als er het nooit zin had of dat er leuk is of bang. Taal is dus ook voor bisten heel belangrijk om te communiceren. Het aan een oor duidelijk maken van wat ze vinden of wat ze willen. Bij een liedse poppen is dat krekkeliek. Die kan eens alleen nog maar luidje of golen. Maar liet zou wel jaren of er honger had of net. Pas later, nadat ze in hier worden binnen, beginnen liedse bij een stadig gewoon wat wutsjes te leren. Onze, weer een periode later, pas echt goed praten kunnen. Hier lang verlien is dat exegien. Duizenden jaren lien konden meisken nog net echt praten. Ze broekten nog geen woorden. Maar door bepaalde klanken te broeken, kon ze dagsmaaien waar communiceren. Eens krekt als bij de bisten. Pas volle letter leerden ze haar geende wij aan om van die klanken woorden te maken, zodat het heel iets makkelijker was om zaken aan elkaar te vertellen. Dat was heel belangrijk, want nu konden de meesten elkaar volle duidelijker uitlezen hoe ze begelijks voor iets zwartje mast. Of hoe ze een huis bouwen mast. Praten dorst maar die stimband. Die zitten in die kiel. Als die hand om de kiel luist en begint te praten, kist het wel vielen. Die stimband zwaart je van klanken. Daarna zwaart die moele ervoor dat de letters van makest. Beziek je maar eens om die moele iepen te praten. Dan kist alleen nog maar klanken maken. A, O, E, U. Dit nemen wij de klinkers. Maar die moele maken ze daarna de medeklinkers. De B, de V, de Z. Als nou weer gewoon praat en er goed hoe nadenkt, zie hoe verschrikkelijk knap het eens van die is dat ze door zo vlug praten kist. Of zongen. Of rappen. Hé jongens, kom man! Ja, we doen liggen bij liggen met kinderen. Wat een bestuur, kinderen van zee en mensen van ik daar. Ja,
väldigt olik magi i dina timmar. Men smarta folk om dig, det kissar när de hinner. Ja, det var olik magi i dina timmar. Och du blir stor kan du få se mitt som en hinner. Ja, det var olik magi i dina timmar. Men smarta folk om dig, det kissar när de hinner. En zo leerden de meesten lang lien om woorden te maken en de zin van te vormen. Een echte taal ontstie. Kist je voorstellen dat meesten op de oren van de vrouw oren woorden betochten als bij us. En zo kwamen er overal verschillende talen. Maar krijgt als bij meesten ha ik talen, families en voorouden. De sisma paken van us taal is het Oergermaans. Uit deze oude taal, die ik nou net meer praten wordt, ontstaan drie bijen. Het Noord-Germaans, het Oost-Germaans en het West-Germaans. Het West-Germaans werd sprutsen in Noordwest-Europa. En kregen ik weer verschillende bijen, als het Engels, het Duits, het Nederlands en het Friesk. Die talen binnen dus eens broers en zusjes van elkaar. Daarom is het voor u ook makkelijker om Engels of Duits te verstaan als een taal die geen familie is, als het Chinees. 各位观众，晚上好，欢迎收看四川新闻联播。今天是4月22号，星期三。今天四川新闻联播节目的主要内容有： Het Friesk wordt praten door goed 300.000 mensen. Dat is net volle, als het wist dat wel 50 keer zo volle mensen Nederlands praten. En nog volle meer mensen Duits en Engels. 2, 3, 4, 4. Eens wordt het zelfs volle makkelijker wezen als elke niet in dezelfde taal praten. Maar het is ook juist wel aardig dat op alle keer verschillende plakken een andere taal broekt wordt. Dit jet bij dat stukje land dat die mensen leven. Daarom vinden mensen in Friesland belangrijk dat de Frieske taal praten wordt. Omdat het zo mooi past bij uw provincie. En daarom ook krijg je hem Frieske les op squallen. En daarom worden er Frieske televisieprogramma's maken. Die als wat je hem nou nog joggen. Ja, hoe ziet dat eruit? Als het je zat er ook gaat, dan komt het je net kleren. Dan rent je alles op en om. Ik moet maar zeggen... Ja! Waar ben je op? Goliath? Wim Rons, de morning DJ bij Omroep Friesland. Wol, oh, kijk eens in de kroon. Omroep Friesland. Een man met ondervinding. En ben je wat bij stem, hè? Let eens wat jaren. Ja! Du bist on. On. Kijk, voor het beginnen. Erbele die brengt je wel even naar de studio. Denk er goed om. Het wordt een feest voor, hè? Het wordt hoe harder, hoe beter. Voor alle kikkers in de kronen. Mieke Vanke, hoe is het nog met haar? Kan je nou altijd net praten? Maar deze wordt net. Dit ziet er net zo mooi voor haar uit, Vanke. Van de baan had al een oren discjockey jongen. Nee, ik vind het niet mooier. Hij draait al hier van die luide muziek. Boem, boem, wist wel. En roppen en razen. Maar ja, ik vond me daar vol noffelijker. Hé, leven. Kan ik nog wie je neer verdienen, man? Hé, als ik er nog eens goed schrikken let. Ja, misschien komt er dan wel weer om. Ja, get out of the way. Studio F is okay. Ha! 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 Alright. Studio F is alright. Alright, man. Who's sure?
Ja, nou leef ik. Ik maak rond burger. Maar wat was toen nou? Toen kist ik net de hele dag voor het door omhingen blijven. Hé, je maar mooi naar hoe sta, hè? Studio F, keihard de beste. Oei, Mieke. Aardig is even welkomst. Nou, is het, Famke. Al wat libben in de stem? Wat sneu nou, hè? Ja. Nou ja, Mieke, nog weer je zat ik hier steen, hè? Ja, moesten we toch even hoe die arbeidscontract hebben verzeld, want ja, doe kerst zelfs die werk niet doen. En nou ja, en omdat we toch eens wat doen moesten aan de harkers en de sjoggers, het wist allemaal wel. En ik hier net te lang met zitten blijven koer zelfs. Had ik een, nou ja, zeg maar zeggen, een oor, zeg maar zeggen. Nou, ik moet weer verder, hè. Druk. Stier het even samen droeg, hè. Nou, wat zien en gaat die goed, zeg maar zeggen. Nou ja, zo, als we praten kerst, dan is vanzelfs altijd weer welkom, hè. Druk. Wat doe ik hier te lezen? Man, joh, met het beter uitzien. Ik ren je gewoon. Je komt er als niet idioot ons geworden. Het is, hè, dat Mieke me raap, maar oors... Mieke! Mieke? Appie! Van de baan! Mieke leven. Zie ik even praten. Wat geweldig. Dat komt omdat ik mijn handen om mijn moeder hier. Nee, leven. Dat kwam omdat je me redden moest. Kijk nou, ik wil lekker gewoon praten, denk ik. Oh ja. Zeg nou eens wat. Ja, ja, dat is gelijk, ja. Appie, ik ben niet zo dankbaar. Oh. Nee, leven. Ik moet tijd dankbaar wijzen. Als Toon me net roepen is, hè. Hier van de baan dwars er om me heen rijden. En ik nou kroon de heer West. En van der baan. Exatangber. Ja, Appie, zelfs. Als je dit hier raar beteren kan, joh. Kijk, het zien de kroon ik hier in het jongen en dan is het lastig om te remmen, nou. Ik bedoel, dat doe je net al hier in het jongen, hè. Dat is, nou ja, laten we het maar ophouden. Het leven je terug. Gelukkig voor u zal ik jaren. Voor u zal hier? Ik van Mieke van der Baan. Ja, nee, zelfs. En mannen wordt een woord. Mieke, doe eens dadelijk van de onderslag. Verzels. Wat oors? Studio F, mijn microfoon. Een hele goeie dag alle jaren. Hier is Mieke Vrodakker live vanuit Studio F met een prachtig radioprogramma. En hou de radio maar aan, want ik blijf nog heel lang bij me. Laten we beginnen met een mooi plaatsje. Ik dacht, het is wel weer tijd voor wat fleurigs. Studio F.